belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het was gisteren Internationale Dierendag, maar helaas heeft niet iedereen het dierenwelzijn hoog op de agenda staan. Dierenvriend en fotograaf van de Extra, Stanley Ignacio, vond gisteren 7 sterk vermagerde puppies. Ze waren door de eigenaar weggegooid. Een duidelijk geval van dierenmishandeling, aldus Ignacio. Juist vandaag wordt in de Centrale Commissie van de Staten gesproken over een nieuwe wet die dierenwelzijn hoger op de agenda moet zetten. Bij de uitbetaling van de werknemers van Casticultura is er veel misgegaan, zo meldt de Extra vandaag. Vanwege bezuinigingen is een deel van het personeel akkoord gegaan met een vrijwillig vertrek. Daarbij zouden ze nog wel over de maand september moeten worden betaald, maar volgens de krant is echter maar de helft van het salaris overgemaakt. Degenen die niet op het aanbod van vrijwillig vertrek zijn ingegaan, hebben helemaal geen salaris ontvangen. Vakbond PWFC springt in de bres voor de werknemers. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Verschillende groepen op Curaçao hebben de krachten gebundeld en zullen binnenkort een brief sturen aan de Verenigde Naties. Ze willen dat de VN er bij Nederland op aandringt dat Nederland haar verplichtingen als oud-kolonisator nakomt. Er is ook een handtekeningenactie begonnen. Volgens Marlo Regales namens de verschillende groepen is er begin jaren 50 van de vorige eeuw een dekolonisatieproces begonnen. Dat houdt volgens hem in dat Nederland de eilanden moet blijven steunen tot ze volledig op eigen benen staan. Maar dat gebeurt volgens hem op dit moment niet. Zo moet Curaçao al lang wachten op meer steun in verband met de coronacrisis. Vanaf vandaag kunnen mensen hun handtekening voor de VN-brief zetten bij het gebouw van SEDA in Santa Maria. Belangenorganisatie voor muzikanten AMAC heeft brieven gestuurd aan minister-president Eugène Ruggenaert, minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina en minister van Justitie Quincy Girigori. In de brieven wordt verzocht om aan tafel te gaan zitten om tot een oplossing te komen voor het uitgaansleven op Curaçao. Dat uitgaansleven is volgens de AMAC op dit moment zo goed als dood. Men wil dat de overheid meer doet om leven te houden in het uitgaansleven. Natuurlijk moeten alle COVID-maatregelen worden nageleefd, maar die moeten wel voor iedereen gelijk zijn, aldus de AMAC. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. In het afgelopen weekend zijn 4 zaken gesloten die zich niet aan de coronamaatregelen hielden. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling hebben samen met de politie controles uitgevoerd in horecagelegenheden in de wijken Dijn, Mahuma, Rooseveltweg, Weto, Paradijs, Sabana Hundu, Gosiweg, Montaña, Kadushi-straat en Scharlo. Daarbij ging het vooral om te voorkomen dat er grote groepen mensen dicht bij elkaar staan. In de zaken die zijn gesloten werd er gedanst, harde muziek gedraaid en bij sommige zaken waren ook de vergunningen niet op orde. In de maanden juli, augustus en september hebben 44.000 toeristen Aruba bezocht. Normaal gesproken ontvangt het eiland rond de 80.000 toeristen per maand. Dat heeft minister-president Evelien Wever-Kroes gisteravond gezegd. Ze heeft de bevolking opgeroepen vol te houden met het volgen van de coronamaatregelen. Alleen als het aantal besmettingen op het eiland afneemt, kunnen er meer toeristen komen. En dat betekent volgens haar meer werkgelegenheid en meer inkomen voor iedereen die in de toerismesector werkt. Gisteren werd in het Parque Himno en Bandera in Barber een muurschildering onthuld.
Het is een eerbetoon aan Rutilio Rudy Roy. Voortaan zal ook het Parque Himno en Bandera de naam van Rudy Roy dragen. De onthulling vond plaats door ministers Eugène Ruggenaat en Zita Jezus Liitu. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.